Na 2 jaar is er weer een iermerk in Dokkum. En dat wie al weer even wennen van de organisatie. Maar marktmeester Jan-Willem Hamstra is grutsk dat de 44e editie er zit. En dat alle vrijwilligers er ook weer bij binnen. Hè? Want er ben ik zo'n vrijwilligers op een paard, hekkenbewaarders, de boel regelen die en er valt de stroom uit. Door had ruzie met zijn boorman, want ik wil dat plakje wat ik ga. Nou, dat is een protestierderage hoor, maar uiteindelijk moet het er uitkomen. En soms mag je even politie wijzen en dan mag je even duidelijk wijzen, maar we komen er altijd uit. Ja, we gaan perfect waar en net te warm, net te koud. Lekker rennen hier in een prachtig mooie binnenstad, die we net mooi hoeven te meidjen. Nou, de kraam ben fleurig, ik ben heel leuk artikelen om te zien. Nou, je bent er zelf wel even bij ons geweest. Ja, ik zou zeggen, kom langs en laat je verrassen. Een vast onderdeel van de iermerk is de gezellige orgelmuziek van Cor Anjema. Maar dat is dit hier voor het laatst. Ja, ik heb besloten op te stappen, hoewel het valt me zwaar. Moet ik wel eerlijk wezen, maar goed. Je moet toch een keer. En moet ik net zo wezen dat je direct een keer opgeeft dat ze me achter het orgel vinden. Dat wil ik net. Het is wel spijtig, maar ik kan weer omzien op een hele leuke, mooie tijd. En het had me eigenlijk door heel Europa, zelfs een reis naar Canada, had het me opleveren. Dus nee, ik zeg, ja, maar op een plezierige tijd weer om. Ja. Een bijzonder crème op de iermerk is die van Martin. Hij verkeert vlinders en insecten die daarvan binnen en trok zijn vrouw in een glas gezet worden. We zijn een van de weinigen in de Benelux die met dit op de markt staan. Want het is een hoop werk. Je bent 2,5 tot 3 uur bezig met uitpakken, maar ook weer met inpakken. Als je om 9 uur stopt met de markt en je moet nog eens 2 uur inpakken, tot 11 uur voordat je gaat draaien. Dus het zijn hele lange dagen, maar leuke dagen. En een hele hoop organisaties weten ons te vinden. En die sturen ons al heel snel van het jaar een mailtje van joh, wil je weer bij ons komen? Want je hebt een unieke kraam. En daar houden we van, dat willen we graag. Ik heb begrepen, u heeft hier de jaarmarkt eigenlijk een beetje bedacht. Nou, niet helemaal bedacht. Het lag een beetje op zijn rug in de jaren 70, begin jaren 70. En ik had wat vrije tijd over naast mijn gewone werk. En toen heb ik samen met Frits van der Meij, hij is inmiddels overleden, hebben we dat opgepakt voor de middenstand. En gaandeweg hebben wij dat uitgewerkt en ontwikkeld tot 120 kramen in de hele binnenstad. En nu zijn het 80, dus dat is weer een opgaande lijn. Ja, dus wat dat betreft heb je gelijk. Ik ben wel een beetje de motor geweest in de jaren 70. Nu staat Sikko zelfs op de merken, met producten uit Nepal. Dit heeft verkeerd voor de meesten daar. Het geld wordt gebruikt voor een licht ziekenhuis in Nepal. Degene die mij opgevolgd is, Jan-Willem Hamstra, die heeft gezegd, zolang als jij in staat bent om ook een kraam te bezetten, dan mag jij van onze markt hebben, een kraam hebben. Nou, en dat kwam er goed uit voor dit onderwerp waar ik nu mee bezig ben.